Dan heb je de Acanthus even gehad. Trichyrtus. Nou, bij het ontwerp ga ik uit van een concept. En dat concept is vooral maken wat bij de persoon, bij de bewoner past. Maar ook maken wat bij de omgeving past. Maken wat bij de situatie in de tuin past. Maar vooral bij de personen. Zo had ik bijvoorbeeld de laatste tuin, die heb ik gemaakt voor iemand die eigenlijk geen affiniteit had met planten. Dus het was een beetje lastig, want ik ben als ecologisch enthousiasteling daar, dan loop ik een beetje vast. Maar toen bleek die persoon een vogelliefhebber. En toen dacht ik, ja, nu heb ik je. Ik heb een mooie boom bedacht, een mooie krent, die in het najaar besjes heeft. Dus ik zei van, nou, die boom zet ik neer, want dan hebben de meisjes van het najaar weer wat te smikkelen. Nou, het tweede punt wat ik belangrijk is dat je mensen een handvat biedt, waardoor hun zogenaamd onderhoudsintensieve tuin tot een onderhoudsvriendelijke tuin wordt. En dat doe ik door een onderhoudsplan te maken. Daarmee geef ik aan van wat doe je in een bepaalde maand. Zo heb ik vorig jaar met iemand een roos gesnoeid. En nou, die roos was vreselijk verwaarloosd. Het heeft prachtig gebloeid. En dit jaar wist ze precies van oké, in die maand moet ik dat doen. Er zijn nog andere afspraken die ze, andere taken die ze dan gaat doen in de tuin. De klant is helemaal tevreden en ze zegt van, nu weet ik precies wat ik moet doen. En ze gaat dus met enthousiasme de tuin in. En dat is wat ik wil bereiken. Deze tuin was een parkeerplaats. En toen Annemies en Arjan hier kwamen wonen, hebben we een enorme verbouwing gedaan aan het huis. Wat we gedaan hebben is, omdat daar het kinderdagverblijf is, de ingang van de tuin daar achterin te plaatsen. Ouders kunnen zo makkelijk naar binnen hun kinderen afleveren en de rest van de tuin blijft privé. Dit is het oorspronkelijke ontwerp waarbij we een deel van het bosplantsoen wilden gebruiken. En eigenlijk een groter deel dan uiteindelijk is toegestaan. De zandbak die je daar ziet, dat is zo'n beetje, dat vormt zo'n beetje de afscheiding van het speelgedeelte en het wat meer particuliere gedeelte. Nou, hier zitten ze gezellig te eten 's avonds. Wat ook opvallend is dat in deze tuin er al een bosje was. Dat is gemeentebosje. En de bewoners hebben toestemming gekregen om dat bosje te beheren. En we hebben dus een klein stukje van het bos ook mogen gebruiken om aan de tuin toe te voegen. Daarom heb ik ook gekozen voor een zogenaamde takkenrail. We hebben palen in de grond gezet en allemaal oud takkenafval zet je daartussen. Er staan klimplanten voor en die gaan op termijn de hele takkenrail overgroeien. Hier zie je het huis en zoals het er oorspronkelijk uitzag. Het was een parkeerplaats. Dit is een oude bakkerij geweest. Of een melkwinkel, geloof ik zelf. Nou, het zicht de tuin in. Ik maak altijd een analyse, waarbij ik kijk naar hoe zit het met de zon en de schaduw, wat is de omgeving. Op grond daarvan kijk ik van waar kijken mensen als je vanuit het huis kijkt naar buiten. Wat betekent dat voor de looplijnen en waar moet je dan uiteindelijk zitplekken creëren en waar moet je borders maken. Het derde punt is dat ik eigenlijk mensen gewoon blij wil maken. Maar blij maken vanuit een ecologische visie. Ik wil een tuin creëren die een ecologisch evenwicht kan bereiken. En dat doe ik door uit te gaan van landschapstypes. Een landschapstype is bijvoorbeeld een bosrand of een bos zelf, een akkertje, weide.
Door dan de beplanting te kiezen die past in dat type landschap, maar dan in het klein in een tuin neergezet is. Dat betekent niet altijd inheemse planten, dat kunnen ook cultivars zijn. Planten die passen bij de bodem, passen bij de lichtomstandigheden. Dan krijg je een natuurlijke situatie waar planten in een evenwicht met elkaar komen. En het laatste punt dat ik streef naar biodiversiteit. En dat betekent dat ik het aantal planten natuurlijk groot wil laten zijn, maar vooral ook ervoor wil zorgen dat er insecten, vlinders, solitaire bijen graag in die tuin zijn. Dat is ook goed, want het gaat slecht met de bijen. En dat betekent dat je dus ook wilde bosjes moet creëren. Brandnetelbosjes, hè, waar weer rupsen van vlinders op leven. Of wat onogelijke plantjes als het look zonder look. Maar die moeten toch achter in de tuin een plekje krijgen. Want zo krijg je niet alleen met nectar planten vlinders, maar zo houd je ook vlinders, doordat ze zich kunnen voortplanten.